lopen en daar wil ik jullie graag wat van laten zien. De eerste etappe loopt van Pieterburen naar Winsum en is 12 kilometer. Na een tijd in het OV te hebben gezeten, was ik eindelijk aangekomen en kon het wandelen beginnen. Hier probeerde ik nog wat te vertellen tijdens het lopen, maar het waaide helaas te hard, waardoor mijn stem helemaal niet te horen was. Dus dan maar een leuk muziekje. Zo, alweer de eerste pauze aan het houden. Eerste pauze van het Pieterpad. Een heel mooi weilandje of iets dergelijks. En daar is het pad. Daar kan ik zo meteen weer verder lopen. En zo die kant op. Zo, ga ik weer een stukje lopen. Klaar met pauze. Dus als je je nou afvraagt van waarom... allemaal muggen. Als je je nou afvraagt van waarom loop je nou het Pieterpad... Verdomme. Allemaal muggen in mijn mond. Oké, wat ik dus eigenlijk wou zeggen... Even kijken of ik niks vergeten ben. Als je je nou afvraagt... waarom loop je nou het Pieterpad? Waarom ga je nou zo'n gigantische route lopen? Is het dan een of andere bezinningstocht? Is het dan om jezelf terug te vinden of zo? Of iets in die trend? Dat is het niet. Ik vind het gewoon leuk om te wandelen. Er zit verder niks achter. Ik moet toch ergens mijn vrije tijd aan besteden. Dus bij deze, dan weet je de reden. En dan ik wandel gewoon lekker verder. Ik heb wel een nadeel dat ik nu dus alleen ben. Wauw. Even kijken of dit gaat lukken zo. Dat lukt niet. De tweede etappe loopt van Winsum naar Groningen en is 22 kilometer lang. Nou, vandaag loop ik de tweede etappe. Dan loop ik van Winsum naar Groningen. En dat is eigenlijk, ja, het is best wel ver. Het is 22 kilometer, in ieder geval dat vind ik ver. Ik weet niet hoe andere mensen daarover denken. Maar ik ga het zien. En als het goed is ben ik dan aan het eind van deze dag ben ik dan in Groningen. Ik kan ook nu iets normaler filmen, want gisteren waaide het echt gigantisch hard. Oeps, de camera. Die kan mij niet meer vinden. Nou ja, ik hoop dat dat in ieder geval ook wat beter gaat vandaag. Kijk, en ondertussen mag je mooi genieten van een mooie wijde omgeving. Wauw. Mooi, hè?
dat geeft wel een probleem als je bijvoorbeeld naar de wc moet, want je kan nergens achter zitten. Maar ja, gelukkig zijn er veel wc's en restaurantjes en alles aan het pad. De derde etappe loopt van Groningen naar Zuidlaren en is 21 kilometer. Vanwege mijn middelmatige conditie heb ik deze etappe opgedeeld over 2 dagen. Hier zie je een paar mooie shots van de stad Groningen. We zijn Groningen nu alweer zo goed als uitgegaan. En we lopen nu richting Drenthe. Ja, ik moet zeggen, ik heb op zich wel lekker geslapen. Ik heb mooi kunnen overnachten bij Jannes en Laura. Dus dat was wel even lekker. Oh, alleen ik moet wel zeggen, het laatste stukje van gisteren... Gelukkig hoefde ik alleen maar naar Noord-Groningen te lopen. Dus niet helemaal tot aan het centrum. Oh, maar het laatste stukje was wel even pittig. Ik had wel echt even last van mijn voeten. En mijn benen wouden eigenlijk niet echt meer meewerken. Dus ja, dat was even een uitdaging. Ik ging echt zo traag als een slak. Maar ja... Dus ik ga zien hoe het vandaag gaat. Op zich gaat het wel weer goed. Ik had ook een paar blaren. Die heb ik nu ook die heb ik even behandeld. Dat komt gelukkig. Ik heb zelf ook blarenpleisters bij me. Dus nee. Ja, ik ben benieuwd hoe het vandaag gaat. Gezien de spierpijn en de ververe voeten van gisteren. Ik waggelde echt als een pinguïn heen en weer. Dat was... wel even pittig. Maar ik heb in ieder geval goed kunnen slapen, dus dat scheelt. Goed kunnen uitrusten. En ik zie wel waar we vandaag eindigen. Oh, en ik zie nu dat ik eigenlijk een beetje aan het liegen ben, omdat we nu Groningen pas uitgaan. Kijk, ik zal even een mooi shot van het bordje maken. Zo. Zo. Nou, dan bij deze... officieel Groningen verlaten en op naar Zuidlaren, of daar in de buurt, want daar is de camping. Dus. Nou, ik moet zeggen dat ik al aardig kapot ben. Oh, en ik moet nog een stuk voordat ik bij de camping ben. Dus ik moet even kijken of ik dat überhaupt vol ga houden. Of dat ik een andere manier moet vinden om toch de nacht door te brengen. Ja, ik moet zeggen... de wildkampeeropties zijn ook nog niet echt zijn heel erg talrijk. Dus dat weet ik ook niet of dat hem gaat worden. Nou, ik moet wel zeggen, het is wel een hele mooie etappe. Echt veel bos en alles.
Alleen een beetje lang. Zoals ik het nu op dit moment ervaar. Dus, nou, we gaan het zien. Ik hoop dat ik bij de camping aankom. Gelukkig wel een camping gevonden. Ik hoop dat hij ook plek heeft. Nou, ik heb wel lekker kunnen slapen op de camping. En lekker een soepje en een tosti kunnen eten. En die hadden ze daar. Dus dat was wel lekker. En nu loop ik gewoon even een klein stukje door naar de camping waar ik eigenlijk naartoe had willen gaan. En dan, dat is echt een paar kilometer, 4 of zo, 5, ik weet het niet helemaal. En dan maak ik er lekker een rustig dagje van. Tentje daar neerploffen, supermarkt in de buurt. En dan gaat het helemaal goed komen. En ondertussen kan ik mooi lekker rustig gaan doen met dit stukje van het bos. Wat echt wel heel mooi uitziet. Dat is echt mooi. De 4e etappe loopt van Zuidlaren naar Rolde en is 17 kilometer lang. Oké, ik ben weer onderweg. Lekker bij de camping geweest. En kijk eens wie ik onderweg zomaar tegen ben gekomen. Hallo! Oh, het is Dirk. Yay. Die loopt vandaag lekker een dagje mee. Dus wat een etappe van 17 kilometer ongeveer. En dan heeft Dirk aan het eind van het verhaal ook zere voeten. Omdat het Pieterpad 40 jaar bestaat, werd er koffie en cake uitgedeeld. Daar zeggen wij geen nee tegen. Onderweg kwamen we ook nog een intimiderende koe tegen. Daar ben ik maar snel langs heen gelopen. Marit, hoe bevalt het? Goed hoor. Ja, In de woestijn van Nederland. kijk dan. Dikke woestijn hier.
De 5e etappe loopt van Rolde naar Schoonlo en is 18 kilometer lang. Nou, ik ben weer lekker vroeg onderweg. Gisteren was het gezellig samen met Dirk. We hebben nog een paar hunebedden bekeken die ik net ook nog even gauw gefilmd heb. We zijn nog even uit eten geweest. Het was al met al heel gezellig. En dan aan het eind van de avond is hij weer teruggegaan naar huis. Wel jammer, want het was wel gezellig. Maar ja. En vandaag ben ik vroeg uit de veren gegaan, want het is net 7:30 geweest. Maar ja, het zou ongeveer in de latere middag zou het toch wel gaan regenen en kans op onweer. En ik had zoiets van, dan kan ik er maar beter voor zorgen dat ik voor die tijd op de camping ben aangekomen. Oh, de camera die gaat steeds hoger. Gaat terug naar beneden. Misschien zo dan maar. Nee, maar in ieder geval vandaag vroeg eruit. De etappe van 18 kilometer vandaag. En ik hoop dat het wederom een keer weer goed gaat vandaag. Ik moet trouwens wel zeggen, het is ook wel door de tas ook wel zonder kleerscheuren hoor. Moet je kijken naar mijn arm. Het is echt helemaal onder de blauwe plekken. Dat komt omdat ik dan telkens op mijn arm die tas zo erop gooi. En ik ben een beetje gevoelig om blauwe plekken te krijgen. Dus het ziet er echt uit alsof ik gewoon mishandeld ben. Het is dus niet zo. Dus, ik weet niet of je het goed kan zien. Maar zie je al die zwevende zwarte stipjes? Dat zijn dus allemaal rupsjes. En het hangt er echt. Even een beetje inzoomen. Kijk. Daar is het wel echt heel veel, moet ik zeggen. Maar het hele pad hangt er dus best wel vol mee. Dus zo zie je het niet. Maar ik loop nu dus op sommige stukken, omdat er gewoon zoveel rupsjes hangen, loop ik dus maar gewoon zo met mijn wandelstokken zo ervoor uit. Omdat anders... Kijk, hier is wel weer zo'n stukje. Heb je weer heel veel van die rupsjes. Ja, dat zie je natuurlijk niet zo goed op de camera, maar... Oh shit, al die spinnenwebdingen. Getsideri. Nou, ik zou wel helemaal onder de rupsjes zitten aan het eind van de dag. Gezien ik ook de eerste ben die hier vandaag langs loopt. Nou, dat wordt gezellig. Even de camera weer wegdoen. En mezelf even ontdoen van al die draden. Nou, ook weer een stuk aan het wandelen. Volgens mij ben ik gewoon in een of andere fietswedstrijd beland of zo. Echt constant allemaal van die mountainbikers langs me heen racen. Dus echt heel rustig wandelen is dit niet. Volgens mij zijn er achter ondertussen al heel veel voorbij gereden hoor. Dus er komen er zometeen nog wel een paar aan. Zo. Oh, kijk. Oh, hi. We staan op een video. Nou, ik weet niet welke people dit heeft bedacht, maar het lijkt me niet heel handig om een of andere fietswedstrijd uit te zetten op het Pieterpad.
komen er weer wat. Hoi. Hallo. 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 Nou, helemaal niet op een zondag wanneer het lekker weer wordt. En gezien er eigenlijk best wel heel veel mensen het Pieterpad lopen, is dit best wel heel erg vervelend. Eens even kijken, ik hoop dat ik nu... Oh, gelukkig. Kijk, wacht. Hier kan ik hem wel switchen volgens mij. Nou ja, ik doe wel gewoon zo. Oké, volgens mij ben ik er vanaf. Daar gaan zij heen. En ik moet volgens mij... Ja, ik loop er even gauw naartoe. Kijk. Yay. Oké, ik hoop dat ik ze niet meer tegenkom. Want echt, er waren echt een paar stukjes die waren echt gewoon veel te smal om gewoon en te wandelen en te fietsen naast elkaar. Dus ja, dan moet je gewoon wachten op elkaar. Dat is super irritant. Dus... Kijk een beetje tegen de zon in, dus ik frons een beetje. Maar ik heb eigenlijk voor nu heb ik eigenlijk wel even genoeg gelopen. Ik ben al sinds maandag weg van huis. En nou, dinsdag natuurlijk begonnen met het Pieterpad. En ja, ik vind het voor nu wel even goed. Ik denk dat ik het een andere keer weer oppak. Misschien later dit jaar nog, in de zomer of zo. Of weet ik veel wanneer. Maar ik vind het voor nu wel even goed dus. Ik heb het alleen nog niet tegen Dirk gezegd. Dus het leek me wel leuk om hem morgen met verrassing op de camera te zetten dat ik in één keer thuis ben. Dus dat lijkt me wel grappig om te doen. Dus, maar voor nu dus laatste nachtje op het Pieterpad. En ik weet nog niet precies wanneer ik weer verder ga lopen. Dat zie ik dan wel weer. Oké, om Dirk een beetje te verrassen heb ik een briefje op mijn deur geplakt. Om er zeker voor te zijn dat Dirk zo meteen wel naar binnen loopt. Anders zit ik hier straks te wachten tot vanavond. Totdat hij een keer de katten eet gaat geven. Miauw, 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 hè. Dus heb ik een eentje op mijn deur geplakt. Zo. Nou, dat is wel een spiegelbeeld nu. Maar ja, ik dacht dus van ja, wat als hij dat dan niet ziet. Als hij dan voorbij loopt. Dus ik heb hier ook nog eentje op geplakt. Kijk naar de deur. Oeps, moet ik natuurlijk wel goed volhouden. Ik ben benieuwd hoe die gaat reageren. Ik vind het wel heel grappig zelf. Jee, verrassing! Hey, buurvrouw, ik hier. Wat buurvrouw? Hallo! Hallo.